Zijn microfoon doet het niet. Ja, voor dat geld. Ze gaan het geld dan nog zo zien over. Ik ga we gaan ze in mijn neus. De koffie en de bloemenpot, die gaan ze jaren blij. Jansie jaren op zo goed, Jansie jaren blij. Ik ga we gaan ze in mijn neus. Ik ga en doe je nog een keer, dat was een geweldig. En zie je niet? Dat is kerkkoor. Als een heren niet. Dat is ook geen park. Oh ja. Ja, de nek. Ja, de nek. Ja, de koffie en de bloemenbal, de Jansie jaren blij. De Jansie jaren op zijn mond, de Jansie jaren blij. Wie gaat er heen? Ah, wie gaan ze niet meer heen? Wie gaat er heen? Ah, wie gaan ze niet meer? Ja! En de microfoon deed het. Van Emmerich met de 1986.